Na de bonken roest van het voormalige spoorwegviaduct slaan we scherp linksaf en komen in de Liezenstraße. Boven de gemetselde muur staat nog een klein stukje van de vroegere buitenmuur, herkenbaar aan de ronde pijp erbovenop. Even verderop staan we voor de ingang van een kerkhof, het Französischer Kirchhof. Maar wat een raar kerkhof is dit. Eerst is er een brede strook met alleen maar gras. Pas een stuk verderop begint het gebied met de graven. Een gedenksteen maakt duidelijk wat hier is gebeurd. Hier zijn, door de bouw van de muur, graven uit de Eerste en Tweede Wereldoorlog vernietigd. De barbaren. En hier staat, midden op het kerkhof links, nog een stukje van de binnenmuur. We lopen verder en komen na enige tijd in de Kielerstraße, met nieuwbouwhuizen. Ook hier staat nog een aandenken uit de tijd van de muur, namelijk een wachttoren. Zo tussen de huizen valt hij niet erg op, maar op deze manier kunt u hem wel onderscheiden. Het blijkt een aandenken te zijn aan Günter Lieftin, die er dichtbij op 24 augustus 1961 het eerste slachtoffer werd van het schietbevel aan de Oost-Duitse grenswachten. Vervolgens lopen we weer over een begraafplaats, dit keer het Invalidenfriedhof. Dat ook weer door de barbaren gedeeltelijk is verwoest ten behoeve van de veiligheidszone. Delen van de binnenmuur zijn hier bewaard gebleven. De veiligheidszone grensde hier aan een kanaal. De eigenlijke zonegrens liep aan de andere kant van het water. Ten slotte komen we uit bij de Zandkroeg Brücke. Hier hebben vluchtelingen geprobeerd met een bus, met droef geweld, de barrières van de grensovergang Invalidenstraße te doorbreken. Zoals u ziet is dat niet gelukt. Verschillende vluchtelingen uit de bus zijn met schotwonden afgevoerd, terug Oost-Berlijn in. Ten slotte komen we uit bij het Reichstaggebouw, nu de zetel van het Duitse parlement. Tot 1989 liep de muur rakelings langs de zijkant van het gebouw. De grens is nu, anno 2009, nog zichtbaar in de bestrating. De lijn loopt door tot de oever van de Spree. Op dit punt was de Spree over de gehele breedte Oost-Berlijns gebied. Langs de oever staan kruisen als herinnering aan de slachtoffers van de muur.